The sun will come out tomorrow, so you better hang on till tomorrow. Come with me tomorrow, tomorrow. I love you tomorrow. You're only a day away. Je hebt het misschien wel gehoord. Er komt een remake van Annie, de bekende film uit de jaren 80. Toen met een roodharig meisje. Nu is het een Afro-Amerikaans meisje, heet dat dan. En we zijn hier bij SDI Media in Amsterdam. Want hier worden de Nederlandse stemmen ingesproken. En vandaag wordt de Nederlandse cast gepresenteerd. Of in ieder geval een deel daarvan. Want kijken we naar de poster. Annie wordt gespeeld door Alia, die je kent van Holland Got Talent. Jamie Foxx, dat doet Alain Clark, de bekende zanger. Cameron Diaz, de Nederlandse Cameron Diaz, is natuurlijk Katja Schuurman. Rose Byrne wordt ingesproken door Doe, die is er helaas niet. En Bobby Cannavale wordt ingesproken door René Verkoot, de musicalster. En wij gaan ze spreken vandaag. Coming to inspect. Aren't they supposed to give notice? Aren't I supposed to be married to George Clooney? Who's George Clooney? Exactly, girlfriend. Alia, dan mag je Annie spelen. Yeah. Hoe is dat? Het is geweldig. Het is heel leuk, gewoon een hele leuke ervaring. En ja, het is ook zo leuk, want het meisje lijkt ook echt precies een beetje op mij. Ook zo'n beetje ondeugd en ik ben ook zo. Dus dat is al helemaal leuk om te doen. Een aantal jaar geleden heb ik Happy Feet 2 ingesproken. En dat was ook een van de hoofdrollen. Dus een hele leuke ervaring ook. Maar dit is wel heel anders zo, weet je, dat was natuurlijk een animatie. Dus het is ergens wel iets meer comfortzone dit. Ja. Ja, het ligt wat dichter bij jezelf? Niet zozeer qua de rol en het type personage dat ik speel, maar gewoon natuurlijk gewoon het zingen. Vooral en het feit dat ik iemand synchroniseer die echt is en niet een pinguïn. Maar met Annie heb ik ook wel echt iets, omdat ja, de nostalgie, weet je. Ik heb twee wat oudere zussen, die hebben die film echt, ik denk wel 2000 keer gezien. En ik daardoor dus ook. En ik heb een zoontje van 4. En die is ook net aan Annie begonnen. Dus het is heel leuk. Ik zit tussen die generaties in. En zo leeft die film dus al. En zo lang dus ook. Sandy, wait! Stop! Why are you running? It gets me places quicker. Little kid. Jij bent ook al inmiddels oud genoeg om de originele Annie een keer of 1200 gezien te hebben. Nou. En dan mag je de remake inspreken. Hoe is dat? Ja, is heel erg leuk. En in het geval van Annie klopt het ook wel bijna dat ik hem zo vaak gezien heb. Want het is echt de eerste film die ik ooit in de bioscoop heb gezien. En dat was ook echt mijn lievelingsfilm. Ik ben ontzettend fan van Annie en ook van Annie zelf. Ik wilde eigenlijk heel graag met haar spelen. Ken je de originele Annie film, die van 30 jaar geleden? Ja, die ken ik wel. Ja, ik heb hem volgens mij nog vorig jaar of dit jaar heb ik hem ook nog gezien. En ja, het is ook zo grappig, want eigenlijk ze lijken wel op elkaar, maar het is toch een ander verhaal. Het is wel wat moderner. Het gaat echt, bijvoorbeeld de stad New York en zo. En je ziet ook echt allemaal een beetje nieuwe dingen, zeg maar. En het heeft echt, ja, je ziet ook dat het echt vernieuwd is, zeg maar dan op een hele mooie manier. Zeg. Het heeft gewoon hetzelfde verhaal, maar dan echt dan zie je dat er dingen anders zijn. So what's the hustle? The more we're seen together, the better it is for my campaign. I bet if I moved in with you, you'd become president. You're not really thinking about doing this. Whoa. So this is what it's like living with a billionaire? The worst thing is to get a little taste of something good, because it never lasts. And then all you can taste is not that taste. Spreek je de rol in gewoon als Alain of heb je een typetje, een stemmetje? Nou, het is wel als Alain. Ik zet niet een stem op. Nou is het wel zo dat Jamie Foxx is natuurlijk gewoon, nou ja, laten we eerlijk zijn, gewoon een iets stoerdere guy dan ik, weet je wel. Dus die in alles, wat in zijn uitstraling en in zijn stem is wat dieper. Dus ik heb ook wel een soort van, ik moet wel zorgen dat ik een beetje soort van in de lagere regionen van mijn stem blijf praten. Zodat het soort overeenkomt met wat je ziet. Gaan we jou dan jouw stem herkennen of heb je echt wel een lekker dik aangezette stem voor deze rol? Nou, jawel, je gaat mijn stem wel herkennen, want het is allemaal wel heel rauw. Ja, ik bedoel, ik ben niet voor niks gecast voor de rol. Je doet het gewoon een beetje met je moet het met je eigen stem doen. Maar het is inderdaad lekker rauw en ze is vaak een beetje, liederlijk. En dat is ook lekker om het op die manier te spelen. Het is, ja. Hoe gaat dat inspreken? Want ik bedoel,
je kijkt naar scherm en dan moet jij precies op het juiste moment moet je invallen en zo. Gaat dat een beetje goed? Oefen je daar veel op? Nou, ik heb er eigenlijk niet echt zoveel voor geoefend. Ik vind het best wel makkelijk. En het is ook heel leuk om te doen wat je kijkt ook. En dan denk je van, oh ja, dan heb je ook wel een beeld erbij. Dus het gaat eigenlijk heel makkelijk. Eat your breakfast. Don't let your food get cold. Annie, you got me eating this thing up like a dog. What is it? Paprika? Oregano? Is dat een rare gewaarwording dat je ineens tomorrow dat dan morgen heet? Of? Nou, ja, nee, eigenlijk, want je hebt natuurlijk wel de musical al. Hè? En mijn dochter heb ik van 4, die heb ik vorig jaar voor het eerst het origineel laten zien van Annie. Waarbij ik dan de hele tijd dus alles moet vertalen. En toen heb ik haar op internet laten zien stukjes uit de musical Annie. En die is in het Nederlands, dus ik kende al de Nederlandse teksten wel. Van, morgen, want morgen komt morgen. Nou ja, dus dat kende ik wel. ik vind dat eigenlijk wel heel fijn, want het is toch lekker dat de jonge kinderen dat ook een beetje kunnen volgen. We found her parents. We think so. Well, hey, this is a joyous occasion. The sun will come out tomorrow. Bet your bottom dollar that morgen als ze schijnt. Dus denk ik vandaag aan morgen. Elke dag verandert ooit in morgen. Dus ik lach. The sun will come out tomorrow. So you gotta hang on till tomorrow. Come on, man. When did this city get so musical? Tomorrow, tomorrow. I love you tomorrow. Sometimes what you're looking for is right in front of your face.